Veel belangstellenden en omwonenden waren aanwezig op de planpresentatie van het VGL-terrein in het ontdekstation in de spoorzone. Daar werden de toekomstplannen en de nieuwe naam van het park bekendgemaakt. Het terrein krijgt de naam Spoorpark en zal in de toekomst geen 6, maar 10 hectare in beslag gaan nemen. Veel bewoners hadden vragen over de overlast, parkeergelegenheid en de woontoren die bij het park komen kijken. Het park zal gevuld gaan worden met waterpartijen, een horecagelegenheid en diverse sportgelegenheden. Ook zal de stadscamping en de scouting er permanent een locatie krijgen. Het plan zal in totaal 5,3 miljoen euro gaan kosten en de eerste schop moet dit najaar nog de grond in.